De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd kwam Jezus, vergezeld van zijn leerlingen, in Jericho. Maar toen ze, vergezeld van een flinke menigte, weer uit Jericho wegtrokken, zat een blinde bedelaar langs de weg, Bartimeus, de zoon van Timeus. Zodra hij hoorde dat het Jezus de Nazarener was, begon hij luidkeels te roepen: Jezus, zoon van David, heb medelijden met mij. Velen snauwden hem toe te zwijgen, maar hij riep nog veel harder: Zoon van David, heb medelijden met mij. Jezus bleef staan en zei: roept hem eens hier. Ze riepen de blinde toe: heb goede moed. Sta op, hij roept u. Hij wierp zijn mantel af, sprong overeind en kwam naar Jezus toe. Jezus vroeg hem: wat wilt ge dat ik voor u doe? De blinde antwoordde hem: Rabboni, maak dat ik zien kan. En Jezus sprak tot hem: ga, uw geloof heeft u genezen. Terstond kon hij zien en hij sloot zich bij hem aan op zijn tocht. Woord van de Heer. Wij danken God. De eerste lezing van deze 30ste zondag begint met de woorden jubel van vreugde. Dus dat is de toonzetting. Voelt u zich blij? Soms heb je gelovigen die echt die blijheid uitdragen. Misschien kent u wel de uitzendingen van de evangelische omroep, waar mensen soms het getuigenis geven hoe God binnenkwam in hun leven. En misschien hebt u zelf wel eens gedacht: God, dat zou ik ook wel willen. En dat mag ook. Want wat die mensen daar getuigen, dat doen ze niet om anderen jaloers te maken, maar om juist uit te drukken dat wat ik heb meegemaakt, dat wil hij eigenlijk ook voor u betekenen. Soms gaat het echter ook enigszins anders en dan is het minder authentiek. Je hebt mensen die zo het geloof aan de deur komen brengen. Ik kom het licht brengen, zeggen ze dan. 2 aan 2. Op zich ook heel moedig wat die mensen durven. Alleen jammer is daar, het is exclusief. Ze zeggen dan: ja, je moet tot geloof komen en bij onze groep zijn. En als je daar niet bij bent, dan word je niet gered. Dat is niet zo blijmakend. En dus ook niet evangelie, want dat betekent blijde boodschap. Het is niet zo gemakkelijk om evangelisch te leven. Zo is het vandaag ook in het evangelie zelf. Jezus is onderweg met een grote groep mensen. Geweldig toch? Dat moet toch Jezus ergens wel goed hebben gedaan? Ik denk het ook wel. En toch, hij wist ook dat hun harten nog niet zo echt bij hem waren. Zo kan het in de kerk ook zijn. 50 jaar geleden, misschien hebben sommigen van u dat ook meegemaakt, zaten onze kerken vol. Misschien denkt u daar nog wel eens met weemoed aan terug. En toch, zo'n volle kerk of een sterke kerk is niet per se echt ook evangelisch in haar houding. Dat merken we in ieder geval vandaag in het evangelie. Daar is een blinde langs de kant van de weg en die begint te roepen. Maar de mensen die snauwen hem toe. Hij moet zijn mond dicht houden. Eigenlijk heel pijnlijk. Hij hoort er niet bij. Bartimeus was een blinde. En in het Oude Testament werd blindheid gezien als een gevolg van de zonde. In Johannes hoofdstuk 9 vragen de leerlingen aan Jezus, en daar staat een blinde bij: Heer, wie heeft gezondigd, hij of zijn ouders, dat hij blind is? En dan zegt Jezus: nog hij, nog zijn ouders. Dus Jezus houdt daar niet van. Dat mensen worden beoordeeld op hoe ze zijn. Hebt u wel eens het gevoel dat u er niet zo bij hoort? Dat anderen u niet hoeven? Dat je over bent? Dat kun je zelfs in de kerk voelen. Soms hoeven mensen ons niet. Hier is dat in ieder geval in het evangelie ook zo. Ze snauwden hem toe. Hij moet zijn mond dicht houden. Nou, daar heb je dan een groep van gelovigen rondom Jezus. Maar hoe is Jezus daarbij? Nou, Jezus gaat nooit zomaar op in de groep. Of beter gezegd, Jezus heeft altijd het verlangen dat de groep ontdekt wie hij eigenlijk is.
En daarom zegt hij, roep hem. En gelukkig, de groep heeft nog ruimte. Want ineens zegt diezelfde groep die eerst gesnauwd heeft, kom gauw hier, hij roept u. Bartimeus mag er zijn. Maar dat niet alleen, Bartimeus gelooft in Jezus. Want je kunt denken, goed, ik mag erbij horen. Hè, zoals we dat bij de kerk ook kunnen denken. Ja, ik voel me nog wel bij de kerk, maar ik merk nooit iets van Jezus. Waar is hij dan? Toch geloven wij dat hij is gestorven voor onze zonden. God keurt weliswaar niks goed, maar je kunt bij hem wat niet goed is, maar je kunt bij hem altijd opnieuw beginnen. Zo was het al gegaan bij het Joodse volk. En zo mag het ook zijn voor ieder van ons. Zo vieren we elke dag de heilige mis. Dat begint altijd met de schuldbelijdenis, maar in een groot vertrouwen dat je er altijd mag zijn. Iemand zou kunnen denken, ja, dat weet ik allemaal, maar ik merk er zo weinig van. Bartimeus, die gelooft in Jezus. Hij zat daar, de mensen hoeven hem niet, maar hij durft te roepen. En zelfs al snauwen ze, hou je mond, hij gaat door. Zo'n groot vertrouwen heeft hij in Jezus. En dat vertrouwen wordt beloond. Jezus roept hem bij hem. En Jezus vraagt dan, wat wilt ge dat ik voor u doe? En de blinde antwoordt hem dan, Rabboni, maak dat ik zien kan. En dan zegt Jezus, uw geloof heeft u genezen. In hoeverre durf ik nog te geloven? Geloven betekent jezelf aan God toevertrouwen. Niet dat de dingen altijd zullen gaan zoals ik ze wil, maar wie zich durft toe te vertrouwen en volhardend bidt, die zal toch tot de ontdekking mogen komen dat God met je optrekt. Bartimeus geloofde erin. En dat dat zo is, dat blijkt ook aan het eind van het evangelie. Want hij wordt niet alleen maar genezen en denkt dan, nou ja, nu kan ik ook het zelf wel weer. Nee, er staat in het evangelie, terstond kon hij zien en hij sloot zich bij hem aan op zijn tocht. Dat is echt geloven. We hebben moeten zien, de groet rondom Jezus liep wel mee, maar zagen nog niet echt, zoals Jezus graag had, dat ze naar mensen zouden kijken. Bartimeus, die niet kon zien, zag wel dat Jezus echt iets voor hem kon betekenen. En toen hij werd genezen, geloofde hij in Jezus. Hij zag dus eigenlijk het diepste van hen allemaal. We leven in een tijd waar velen niet meer durven geloven. Dan kun je ook niet meer de woorden van de eerste lezing, jubel van vreugde, ergens kunnen ervaren in je leven. Dat velen de moed hebben Jezus ook vandaag opnieuw te zoeken. En de verrassing mogen meemaken dat het weliswaar vaak anders is dan wij denken, maar wie volhardend tot hem bidt en met hem optrekt, hem zal mogen ontdekken als een genezende krachtbron voor het alledaagse leven. Amen.